Une vague d'immigration telle, une telle menace sur l'identité. Aujourd'hui, on a affaire à une immigration, c'est une immigration de peuplement. Si on n'y prend pas garde, il y a un changement de population à l'œuvre. Aujourd'hui, dans ma ville, il y a des quartiers entiers qui sont devenus des quartiers musulmans. Et je ne veux pas de ça. Er is door de PvdA 30, 40 jaar lang ingezet op multicultureel beleid. Dus iedereen mocht eigenlijk in zijn eigen zeil, in zijn eigen cultuur, in zijn eigen taal in de samenleving opgaan. En dat heeft eigenlijk geleid tot een hele nieuwe eigen zeil. Dus je ziet nu wijken in Rotterdam, nee, ik noem het geen Rotterdam meer soms, maar Klein Ankara. Er wordt geen Nederlands meer gesproken, er is geen Nederlandse winkel meer te vinden. En daardoor voelen mensen zoals Inge zich gewoon eigenlijk een buitenlander in hun eigen wijk, waar ze opgegroeid zijn. The unknown hundreds of thousands who are coming to Europe are a present and clear danger in terms of terrorism, rising criminal statistics and so on. Teraz s príchodom do západoeurópskych krajín narastla kriminalita. Vieme, že v Švédsku je najväčší počet znásilnení po tomto období, keď začala migračná vlna, a že sa s tým vlastne nevedia, civilizovaná spoločnosť sa nevie žiť s týmito praktikami, ktoré sú zaužívané v islamskom svete. Op honderden plekken roept Orbáns partij op om te gaan stemmen. Iedereen krijgt een brochure in de bus waarin de regering uitlegt waarom migratie gevaarlijk zou zijn. Üzenjük Brüsszelnek, hogy ők is megértsék, hogy milyen problémáink vannak a kényszerbetelepítéssel kapcsolatban. Jogunk van eldönteni, hogy kikkel akarunk együtt élni, ez az országnak a szuverenitása miatt. A népvándorlás veszélyezteti Európa jövőjét. Tehát azért írtam alá, mert a betelepítésnek, a kvótának, amit meg akar szabni az Unió, annak maximálisan ellene vagyok. De regering waarschuwt ook voor honderden no-go-gebieden die Hongaren beter kunnen mijden vanwege migranten. Nagy-Britannia, London és környéke, a Norvég és a svéd államnak a fővárosa és annak a környéke, illetve Németországban, Berlin. You cannot deny that all who have perpetrated terrorist attacks around Europe are related to migration. But if you look at this map and you're providing this to the Hungarian voters, it looks like all these cities are dangerous. As they are indeed. You think they are? We believe, and that's the lesson we've learned from the past couple of months in here, indeed they carry the danger. Like London, Berlin? Look, losing the capability to control some parts of your cities or some parts of your country is a real danger, isn't it? It's a security danger, it's a national security issue. You have to deal, you have to address. Hier aan dit plein in Rotterdam-Zuid bij de Dordtse Laan en de Putse Bocht zijn vorige maand 2 mannen aangehouden in een van die woningen achter me. En nu blijkt dat die 2 mensen een mogelijke aanslag hebben willen plegen. Dat heeft het Openbaar Ministerie vandaag bekendgemaakt. En ook zouden die 2 mannen foto's hebben uitgewisseld van een politiebureau op Rotterdam-Zuid aan de veranda. NOS Journaal in verband met de arrestatie van 7 mannen die zijn aangehouden, worden verdacht van het beramen van een grote terroristische aanslag op een evenement in Nederland. Wat we nu weten is dat de spil in de groep een 34-jarige man van Iraakse afkomst is, uit Arnhem. In Frankrijk vielen 89 doden, vooral door de aanslag in Nice. En ook België, Duitsland en Groot-Brittannië kregen aanslagen te verwerken. Ramblas in Barcelona vielen meer dan 100 gewonden uit meer dan 20 landen, weten we inmiddels, ook 3 Nederlanders. Veel andere landgenoten zijn soms op het nippertje aan de zigzaggende moordbestelbus ontsnapt. De wil om geweld te gebruiken voor de islam is een gigantische aanwezigheid. Dat is een gigantische aanwezigheid. Dat zijn niet een paar rotte appels. Dat zijn al in Nederland tienduizenden mensen. Dat zijn niet een paar rotte appels. En dat is een heel groot gevaar. En mijn probleem is, we hadden het net al over extreem rechts. Ja. Het probleem dat u heeft, is niet extreem rechts. Kijk, iedereen wordt extreem rechts genoemd. Die mensen daar die in Duitsland daar op de straat zijn gegaan, die waren helemaal niet extreem rechts. Nee. Dat zijn mensen zoals ik, die zeggen, wij hebben hier een land en we zien dat zo veranderen onder invloed van immigranten, maar voornamelijk van de islam. Daar hebben wij moeite mee.
na de aanslagen van Parijs en alle andere aanslagen vragen we ons af hoe dat in hemelsnaam mogelijk is dat het zover is gekomen. Wel, laat me eerst en vooral toch mijn deelneming betuigen aan het Franse volk voor de toch wel vreselijke aanslagen in Parijs en het onnoemelijk leed dat aan zoveel families is aangedaan. En ik voel mij toch als Belgisch volksvertegenwoordiger verplicht om mij op zijn minst te verontschuldigen voor het feit dat de Belgische regering het uiteindelijk zover heeft laten komen dat Brussel als hoofdstad van Europa de hoofdstad is geworden ook van de jihadbeweging, dat van hieruit aanslagen worden beraamd en georganiseerd, dat de terroristen hier onderdak vinden, wapens en munitie vinden om hun dodelijke aanslagen te organiseren. Ik heb daar vele decennia voor gewaarschuwd dat het ooit zover zou komen en helaas is dat ook gebeurd. En hoe is het zover kunnen komen? Dat is de vraag die iedereen, behalve de Belgische politici, zich stellen. Want die vraag stellen betekent ze beantwoorden en betekent dat men de hand in eigen boezem moet durven steken. Dat men zijn verantwoordelijkheid moet nemen. En dat doet hier in dit land niemand. Dit is de schuld van decennia lang islamosocialisme. Dit is de schuld van het collaboreren met de radicale islam gedurende vele jaren door liberale, christendemocratische en socialistische regeringen die ons land hebben opgezadeld met de meest lakse immigratiewet, met een erkenning en subsidiëring van de islam, met een ongelooflijk lakse nationaliteitenwetgeving, met een permanente stroom van vluchtelingen, illegale en legale, meestal islamitische immigranten naar ons land. En die hebben zich genesteld in de grote steden. En binnen die islamgemeenschap is die radicale gemeenschap natuurlijk als een vis in het water. Men heeft nooit opgetreden tegen de radicale salafistische moskeeën. Men heeft organisaties zoals Sharia for Belgium vrij spel gegeven. Men heeft toegelaten dat er massaal gerecruiteerd werd voor de jihad in Syrië en elders ook daarvoor. Het is zelfs zo ver gekomen dat een veroordeeld terrorist zoals Younes de la Forterie daarover een boek mag schrijven ter verheerlijking. Mijn persoonlijke jihad noemt het boek ter verheerlijking van het jihadisme en van IS. En dat boek op de boekenbeurs in Antwerpen mag komen voorstellen. In alle kranten, in de media, op de staatszender, de VRT, dat mag komen uitleggen. Die eer valt mij zelden te beurt. En uiteindelijk kraait daar geen haan naar. Wel, in dat klimaat van absolute tolerantie, de gevolgen van multiculturalisme en het ideologie van de diversiteit en het antiracisme, heeft die radicale islam, dat salafisme en dat jihadisme hier wortel kunnen schieten en zich kunnen ontwikkelen tot het monster dat het nu is. En Molenbeek is uiteindelijk de hoofdstad van ISIS, misschien meer dan Raqqa nog. En tot op dit moment weigert de overheid om kleur te bekennen, weigert het debat over de islam aan te gaan, weigert om de hand in eigen boezem te steken. Was mich am härtesten trifft, ist im Prinzip die Situation hier vor Ort im Ruhrgebiet. Ich verstehe nicht, warum die SPD, warum es da keinen Aufschrei gibt, wenn man merkt, es geht hier alles den Bach runter. Also wir haben hier die letzten 20 Jahre keinen Strukturwandel erlebt, wie immer gesagt wird, sondern Strukturabbau. Hier wurde Struktur abgebaut. Wir erleben die Deindustrialisierung des Ruhrgebiets. Und für mich ist das nichts Positives. Wir haben hier ganz viele Brachen, wir haben Leerstände und wir haben ständig Zuzug von weiteren Migranten. Mehr, mehr, mehr. Mijnwerker Guido Reil was jarenlang raadslid voor de SPD. Na de neoliberale koers van de partij, pijnlijke hervormingen en de komst van migranten in de wijk nam de twijfel toe. Also es war natürlich der Umgang auch mit mir. Also ich habe Anfang des Jahres ein Interview gegeben, in dem ich ganz klipp und klar die Probleme und die Missstände hier aufgezeigt habe. Das Interview hatte die Überschrift "Die Integration arabischer Flüchtlinge scheitert", wo ich wirklich mal die ganzen Probleme detailliert dargelegt habe. Danach gab es eine Riesenwelle der Begeisterung. Also die Watz, die Zeitung, bei der das Interview erschienen ist, hat noch nie so viele Leserbriefe bekommen. Ich selbst habe tausende von Zuschriften gekriegt von Menschen, die sagten, Gott sei Dank sagt das mal einer. Gott sei Dank sagt das mal einer, der kein Nazi ist, der kein Rechter ist. Gott sei Dank beschreibt mal einer die Realität. Die einzigen, die das nicht toll fanden, war das Establishment meiner Partei. Die waren entsetzt. Mein Bundestagsabgeordneter, für die ich jahrelang Wahlkampf gemacht habe, war der Erste, der geschrieben hat, dass ich ein Rassist bin.
Und das war für mich der Punkt, wo ich gesagt habe, das mache ich nicht mehr mit. Da ist wirklich Schluss. Węgry w obecnym kształcie to jest bardzo dobry przykład państwa, które zachowuje się suwerennie i podmiotowo na arenie międzynarodowej. To Węgry wyrosły w ostatnich latach na lidera Europy Środkowej i Polska musi już szybko nadrabiać te straty, ten okres poprzednich lat, żeby dołączyć do tych państw, które zachowują się jak państwa suwerenne i w których polityczna poprawność, która doprowadza do upadku zachodnią Europę, nie obowiązuje. Kolla pass och körkortet. Kanon. Ska jag bara kolla där bak i bagaget också. Controles hier in Zweden aan de grens met Denemarken voor het eerst in een halve eeuw. Het ruimhartige Zweedse asielbeleid lijkt onhoudbaar geworden. Nadat afgelopen jaar ruim 160.000 asielzoekers zijn verwelkomd. The passport control was coming back because the other countries in Europe just let the refugees go past them. They didn't do anything. Deze brug verbindt de Deense hoofdstad Kopenhagen met de Zweedse stad Malmö. Ook voor treinreizigers. Het is voor asielzoekers de poort naar Zweden. There came 100, 200, 300, 500 every 24 hours. And then suddenly, the 4th of January, when the ID controls started, there was totally none, just over one night. So nowadays we have 1 or 2, 3 or 5 every 24 hours. ID-control. Deze trein wordt vooral gebruikt door Deense forensen. Hey. Yeah, I think people are trying to get used to it, and I think the first couple of weeks were really hard. People, thank you, tend to forget their passport, and it became a problem, especially for those who are working and taking the train to work every day. What do you think of those border controls which started again? Perfect. Perfect, yeah? You're not bothered? No, not at all. Not good. Not good? Why not? Because it takes a long time. Immigranten die nu nog aankomen in Malmö mogen alleen asiel aanvragen als ze een geldig identiteitsbewijs bij zich hebben.